Het is dinsdag 29 oktober, de dag dat Friesland de ski opmaakt van de storm. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Goeien en welkom bij Bient Miljoen Scheld en Mijnsma oer Frieske ondernemers in het Boetenloon of beter zijn het te kwad daar rond Nevershem. En we hebben deel 12 van de Keet. Als jonkjes van 15, 16 jaar gingen ze trouw alle weekend op het fietsje naar de caravan op het heem van de Heringa's in Dijnem. En op Toonsdies zitten ze er nog altijd. Nou, Miljoen. Jong, Hoe je? best. En met hij. Ja, ik ben. Hartstikke fijn. Zal ik met die maar even zitten? Dat vind ik. Ja, ik wil het maar jou hebben over Piet. Want Piet kun je Pieter genoeg jong net bijwezen. Want Piet zit in de cel. En dat is net voor het eerst. Hij zit nu al voor de tweede keer vast. En alle keren als Piet vrijlitten wordt, dan gaat het verkeerd. Geen werk, verveling, drank, kwad zijn, problemen. En hiermee is het verhaal van Piet net uniek. Want haast de helft van alle mensen die het vrijkomen, die zit in 2 tijd weer in de cel. En om dat cijfer omleeg te brengen, is de functionist van Ljouwert Joert mij initiatief zit. Ik praat erover met Rolien Haaskens. Zij is de plakvervangend directeur van de PI Ljouwert, oftewel de Marwij en jobcoach Wilfried Gengler. Welkom. Ja, laten we Pieter maar even bijpakken. Piet kun je Pieter genoeg dus net bijwezen. Hij heeft een straf, dus nou ja, kleren. Hij zit dus in de cel. Komt er 2 weken vrij. We hebben wel bij hem gefilmd. En Jim helpen hem met een reïntegratiecentrum om hem weer goed op het pad te krijgen. Hoe help je op Piet? We helpen Piet met het inrichten van een reïntegratiecentrum, zodat hij zelf dingen kan regelen voor zijn terugkeer in de samenleving. Dus hij kan daar zich inschrijven voor een woning. Hij kan bezig om werk te zoeken. Hij kan hulp krijgen bij het invullen van formulieren of andere ingewikkelde dingen. Dus het is wel de bedoeling dat hij het zelf doet, maar hij krijgt een steuntje in de rug en hij krijgt een faciliteit. Dus hij kan daar bellen, hij kan daar begeleid op internet om dingen te regelen. Het mag ik wel, want Piet zit er voor de tweede keer daar al. Hij heet trouwens net Piet, hij heet Oors, maar we hebben het er even bij betocht. Ja. Een soort voorkomende namen Piet. Wat is de reden eigenlijk dat haast 50% van alle gevangenen toch weer in de bak bedaart? Hoe kan dat? Wat gaat er dan fout in dat traject? Mensen hebben vaak een achtergrond waarbij slechte scholing, geen werk, uitkering, slechte vrienden, moeilijke jeugd. Nou, dat is het zielige verhaal misschien, maar het is ook wel heel vaak zo. En als je daar niks aan doet en je zet iemand met een zak met spullen gewoon weer buiten de deur, dan verandert het niet zo snel. Dan zit je heel snel weer in het oude circuit en dan is het heel makkelijk om dat leventje op te pakken. Ja, want je hebt iets wie het staan, dan stien ze dus op stritten. Ja. En wat kregen ze er mooi? Reisgeld naar huis, als ze een huis hebben. En dat rek je hem dan uit? Hoeveel dat weer? Ja, met 9292 en dan komt daar een bedragje uit en dat krijgt iemand mee. Ja, de persoon heeft dus geen baan vaak meer, nee. Net een huis meer, nee. Het is helemaal niks nee. En dan moet hij hem daar maar redden. Ja. Nou, en dat proberen we te voorkomen. Ja, geen wonder. Ja. Zoek ze dat je dan in het probleem raakt. Dat proberen we te voorkomen. Dus we proberen te zorgen dat iedereen met een plek om te wonen eruit gaat. Met een inkomen, met een dagbesteding. Op zorg, op bijvoorbeeld verslavingszorg of GGZ, als dat nodig is. En een ID-bewijs, want heel veel mensen hebben ook nog geen paspoort of een ID-bewijs. En dat moet je hebben tegenwoordig. Want dat reïntegratiecentrum, we zeggen het krijg al even in Joert. Het stelt eigenlijk net niet zo heel veel voor. Het is een kamer, maar een computer en de meeste kinderen zitten. En jou komen dan derde als jobcoach, want je moet ze uiteindelijk weer een baan helpen. Ja. Wat is nou het belang daarvan? Dat mensen dus in de gevangenis al werken aan hun reïntegratie? Nou, wat ik zie is dat mensen in de gevangenis al bezig zijn met opleidingen, cursussen die georganiseerd worden door de PI, door de gevangenis. En ze zijn al bezig weer met een toekomst om terug te keren. En dat wie eerst net zo dus? Dat is in ieder geval nu wel zo. En wat wij daaraan toevoegen, ik ben jobcoach van ieder zijn werk. En we hebben met de justitie een afspraak dat wij de mensen al tijdens detentie opzoeken om aan een toekomst te gaan werken. Ja. En we proberen dan met name mensen als Piet, met een problematische achtergrond zitten, om daar al vroegtijdig contact mee te krijgen, zodat er een vertrouwen ontstaat. En dan kunnen we ze ook, als ze uit de structuur van de gevangenis los worden gelaten,
kunnen we dat samen met andere partners, instellingen. Ja, Wenningstichting inderdaad. Zullen we eens even zien bij Piet? Want we hebben het de hele tijd door. Hij besteedt zegt, hij hiet dus oors, maar het verhaal klopt. Hij wil dus maar helpen, en dat doet hij dus nou. Maar de reïntegratiecentrum dus voorkomen dat hij aanst weer de bak in draait. Verslagjouwer Harm Wijstra die mocht bij hege uitzondering de feesten zien om hem op te zieken. Vroeger was ik hovenier. Maar nou niet meer. Want ik heb een auto-ongeluk gehad in coma en alles gelegen. Dus vroeger kon ik ook nog lezen en schrijven, maar dat kan ik nou ook niet meer. Dus ik heb heel wat shit meegemaakt. Ik was vroeger al een werkpaard en ik ben nou nog een werkpaard, wordt er wel eens gezegd hier. En dan zeggen ze, je pauze en dan werk ik gewoon door. Dus. Want wat doet je precies dan? Klusjesteam. En dan van alles klusjes, zo, ramen lappen en de vloeren en prullenbakken en vieze was, beddengoed en alles doe je. Dus dat is op zich hartstikke leuk. Ja, leer je daar wat van dan? Ik leer er heel veel van. Ja. Wat dan? Nou ja, je leert ook met andere mensen om te gaan en zo. En sociale contacten en zo, ook beter. En het is gewoon ook leuk om te doen. En het is, voor mij gaat de wereld weer open, laat ik het zo zeggen. Hè? Omdat ik weer aan het werk ben. Ik heb er in het begin gehad, dan zat ik alleen maar aan een rollerol. En toen zag ik het helemaal niet meer zitten. De hele wereld boeide me niet eens meer. Want als je nou aan zijn boeten doorkomt en hoe krijg je geen werk? Thuis hangen en niks doen en alleen maar bier zuipen, dan word je alleen maar agressief, dat is niks. Dus dat werkt gewoon niet. En dan sta je weer op straat. En dan denk ik van ja, wat moet je nu? Hoe rinst je morgen dan? Ja. En dan voel je je gewoon een beetje in de steek gelaten door bepaalde instanties, zeg maar. En dan denk je van ja, zie je wel, je wil hulp ervaren, maar je krijgt het niet. Ja, ik vind mezelf niet oud, maar 42 jaar, je gaat solliciteren en dan wordt er meestal gezegd, ja, je bent te oud. We hebben liever iemand van 16 of 17. En dan denk ik van ja, dat is leuk, maar jullie willen de mensen aan het werk hebben. Maar kind ik op een teleurstelling weer erin? Je hebt inderdaad de mensen die denken van, het kost de staat toch alleen maar geld. En laat maar. En zo. Maar ik vind, zo moet je in de realiteit moet je niet bekijken. Je zit hier voor jezelf en ik vind gewoon, je hebt iemand aangedaan en daar moet je ook voor boeten natuurlijk. Ik merk wel aan mezelf dat het veel beter gaat, zonder alcohol. En ik zie nou ook, je ziet echt zelf om je heen dat heel veel mensen verdriet doet en pijn. En dat meen je gewoon echt. En daarvoor wil ik ook echt veranderen. Wat ik daar om een periode wedtref, wat tref ik die dan? Aan het werk. Ja. We dat hopen. Jo had hem de zwager dat hij dus die baan krijgt. Jo hebben bij hem op visite geweest in het centrum om hem toch al een beetje warm te maken voor de arbeidsmarkt. Wat denk je? Wat schat je de kon zien van hem? Nou, Piet die wil graag aan het werk, maar hij is er nog lang niet aan toe. Want hij heeft een verslavingsproblematiek en hij heeft ook psychische problemen. Dus wij zijn in gesprek gegaan met VNN, verslavingszorg en de GGZ voor behandeling. En we hebben dan afgesproken dat wij van ieder zijn werk dan de dagbesteding voor hem gaan organiseren. Ja, eerst dagbesteding en dan ooit onder het werk? Ja, eerst de dagbesteding, want als hij vrijkomt, hij komt over 2 weken vrij. En dan moet hij wel wat te doen hebben naast de behandeling. Maar maat je zwagen hoe, hè? Wat zegt u? Maat je zwagen hoe? Zonder hulp komt hij weer dat verwacht je op pad en op het verkeerde pad. Nou, even een vraag. Er zijn tiental mensen, denk ik, misschien wel duizenden in Friesland die ziek in baan. Ja. Waarom zouden mensen hem nou nemen? Maar zo'n probleem is Stefanie het zonder strafblad. Ja, waarom zouden ze dat doen? Ja, ik denk dat dat ook niet gebeurt. Hè? Nee? Maar dit soort mensen krijgen weinig kansen. En wat wij dan willen zijn is een kruiwagen om ook voor deze mensen een kans te creëren. Dat gebeurt dus net, zei je nou. Ze krijgen haast zonder hulp hebben ze weinig kansen. En we zeggen dus dat 50% valt weer om. Is dit een groot probleem? Dat ze geen baan, geen werk, huisje, boompje, beesten, literair houden? Ja. En mensen willen dat heel graag en hebben vaak weinig ervaring met gewone arbeidsplaatsen. Dus wat we proberen in de arbeidsbedrijven die wij ook hebben, ze in ieder geval te leren werken. En we proberen daar ook de opleidingen voor te geven. Maar op het moment dat je buiten komt, dan is het de wereld wel anders. En zeker in deze periode is het gewoon wel moeilijk om aan de slag te komen. Maar zoen je dan net steeds van nou, ze hebben al een vak geleerd. En dan brengen we ze een boete.
Maar een vak leren kost tijd. En als iemand maar 3 maanden zit, dan lukt dat niet heel erg. Maar je kunt bij ons wel een schoonmaakopleiding doen. Je kan een timmeropleiding doen. Je kan de VCA, dat is een basisdiploma voor ondernemers. Je kan de BHV voor bedrijfshulpverlening doen. Je kunt leren hoe je als startende ondernemer moet beginnen. Schoonmaakopleiding. Dus wat dat betreft zijn we bezig om mensen op te leiden voor werk wat er ook is. Maar toch, maar het ziet me dat wel een beetje zwaar genoeg. Dat je dan, ja, dat 50% weer omvalt. Ja. Nou, Joost schat dat de kans bij deze man net goed in. Wat is je doel? Hoe vier je dat zie van de onderen? Wanneer ben je al tevreden met zo'n reïntegratie? Ja, we hebben ergens in 2008 zijn we gestart met een project. En we proberen daarmee te zorgen dat in 2020 de recidive 25% naar beneden is gegaan. Dus de helft er nou al? Ja, maar dat hebben we ook wel gezegd, dat kunnen we niet alleen. Want wij zijn maar een heel klein stukje in het leven van een gedetineerde. En daarvoor is een hele hoop gebeurd. Zijn al heel veel mensen ermee bezig geweest om een aantal dingen te organiseren. En daarna moet het ook weer gebeuren. Dat stukje wat wij hebben we het voordeel. Er zijn mensen binnen, zitten ze vast, gebruiken ze geen drugs, gebruiken ze geen drank, kunnen ze cursussen doen en dan kun je een begin maken met het weer gewoon met het gewone leven beginnen. En wat we proberen is dus niet iemand eruit halen en gewoon dan daarna maar zeggen van nou red je maar. We proberen binnen al te beginnen, zodat het buiten beter gaat. En het mooiste is als er binnen al iemand komt, bijvoorbeeld van de verslavingszorg, en die zegt van Piet, jij gaat de eerste dag dat je vrijkomt, heb je om 9 uur een afspraak met mij en dan praten we verder hoe we die verslaving gaan oplossen. En zo zorg je dat mensen wat makkelijker die overgang kunnen maken naar buiten. Ja, je weet ook wat de juridische opinie is over de straf en het maat streng. En nou zit zo'n Piet aan zo lekker op een computer wat u te ziekjen. Ja. Ik jij het loon alweer van die man die moet straf hebben. Ja. Hoe ga je daarmee om met die kritiek van die? Er moeten mensen maar eens komen kijken bij de open dag. En het lijkt heel mooi, maar als je weet dat je maar 4 uur per dag van cel af moet, dat je de rest van de dag achter de deur zit op 10 vierkante meter, soms met 2 man, je niet mag bepalen wat je wanneer gaat doen, dat je je buren niet uit kan kiezen, dat je met allerlei hele rare mannen toch wel om je heen zit, dat is niet fijn. Er is altijd iemand die bepaalt wat je moet doen op zo'n dag. Dus dat is wel straf. Ja. Ik wil toch een beetje positief afsluiten. Want Jos zou krijgt, nou ik weet het net, maar Piet, of hoe die dan ook heet. Maar zonder hulp niet, maar met onze hulp denk ik, zie ik wel kansen. Ja, hij wil graag sloper worden. Ja, sloper, in de bouw of met auto's. En daarvoor gaan wij een plek voor hem zoeken. Oké. Nou, laten we dat hopen. Hij komt er 12 weken vrij. Tegen dank voor dit peteer. Ja, aanzit hier Skeltermeis bij mij, de ondernemer van het IR, Rimmert de Jong. Maar nou eerst de regen, want Takkenweek is het Noordelijk Filmfestival. En op 9 november gaat er de nieuwe omroepserie De Keet in première. Maar hoe gaat het er echt onta in de Keet? Bient is deze week bij de Caravan in Deinum. Hij stiert trouwens net meer, juster het ik leest van de Stwarm. En Teun en Jan kwamen daar al, doet ze 15 of 16 jaar in. En nu komen ze er nog altijd in. Toen is het vreed snel en snel ziet met de machine al. Ja, dat is prachtig. Je bent nog thuis en je bent 18 jaar, maar je moet toch eigenlijk wel wat vrijheid hebben. Dus kom maar snel de keten en daar ziet je even. En nou, ik niet op stap of je hinter daarna in je droger. En zo heb ik mijn jeugd wat erop gebracht in de caravan. Je bouwt vriendschappen op basiskwallen, vooral in het warpen zijnde. En daarna gaat eigenlijk iedereen naar een paard. En zeker met het voetbal. En je rijdt zich ook een beetje uit het eigen gebied eigenlijk, hoe ouder je wordt. En op die leeftijd op 16 jaar, dan wil je wat. Je wil wat aan de kroeg of je wil wat hechter worden. En op een gegeven moment, als je zo'n keet hebt, dan kun je denken is dat je thuisplak van de jongens. Nou, jong. Jong. Hoe je? Best. En met hij. Ja, ik ben. Hartstikke fijn. Zal ik met die maar even verder werden? Dat vind ik. Dus mooi appetit, hè? Ja, nou ja, dit nou, maar die moet maar eens zijn, hè? Ja. Wij zitten nog altijd, ja. Stevast.
Eens elke week, het blijkt wel eens het net zitten. Dan is het wel eens een keer oors, maar meestal ben we er altijd. Ja. En een plakbest van zoals, nou, daar ben ik de plak met mijn maten. Je hebt thuis plak waar je houdt met, maar dat bepraat je oren dingen bewijzen van als mooie maten. En dat is een plak waar wij geloof tas zegt in. Dus zoals de jongens, oké, maar dit is de grens. En nou, als je hem denkt dat je hem verder maakt, dan doe je hem dat maar ergens anders. En dan maak ik hier van jongens, wil ik dan ergens anders heen, want ik wil het toch uitvinden, of laat ik het dan maar zetten en wil ik keer, want ik vind het al een mooi plak. Als je opgroeit, dat je hier 15, 16 bent, dan is er heel veel dingen omheen is beïnvloedbaar op jezelf, je vrienden en waar je heen gaan op stap en al die dingen, die farmen die, denk ik. En bij zijn keet had ik zorg waar iedereen belangrijk is, iedereen die op het druchte paddelen en had ik goed dingen eigenlijk. Dus het farmtje in die zin dat je wil je vrij kunnen wijzen. Je kijkt, je kent je soep op die leeftijd, want je wil biersoep had je 16 binnen en je kent dat al wat van. Maar er is nog wel veiligheid daar. Mijn huid is wel boer nog steeds, hier bij Massep. En op een gegeven moment werd zei dat ik die moest verhuizen omwege de haak. En dan kwam deze plaats, we hebben nu zitten het vrij. En dan zei ik, kijk eigenlijk net in mijn eentje, dit is volle grutter en dit is een plaats waar ik goed 120 keimelk kennen. Dan kwam die vraag en ik dacht, het leven is wel mooi, ik ben opgegroeid op een boerderij, het is prachtig, de vrijheid. En dat zag ik jas zo en dan ben ik op instapt. We zijn nu in Den Bosch, bandplak. Ik zit nog in een metalband. Muziek die de meesten wat te lood vinden in de caravan, maar ja, die is bij mij wel bij. We willen wel verder in, maar dat een stukje uit laat kleppen. Het is een stukje dat we zeggen van, goh jongens, we kunnen de expressie in de muziek weten. Die in de caravan altijd wel zo van dat het gevaarlijk is dat je nou wat skarrel vindt, dat je die naar de caravan. Want dat zien jongens, dus nu nog wat kapers op de kust op die leeftijd. Ja, mooi deel traaien van uw eigen keet. Friese ondernemers bent te huiverig om risico's te nemen op de vrachtmerk. Dat vindt uw zaakkundige en internetondernemer Skelte Meijsma. Sinurum, de Friese ondernemer van het hier, Rimmert de Jong. En die is het er net mee eens. Heren, welkom. Ik vind het wel nieuwsgierig om eens even hoe de vrachtmerk te hebben. Skelte, we hebben heel vaak gewoon hoe de marketing en hoe je bedrijf deelt zetten. Dit doogt dus ik al net, een Friese ondernemer. Ja, klinkt wel heel negatief, maar nee, ik vind dat wij volle meer internationaal kennen. Omdat ik vind dat wij enigszins behouden erin binnen. En ik denk dat er veel meer potentie in de Friese merken zit dan dat wij benutten. En ja, ik heb wel het idee dat het mij uw cultuur en uw karakter wel een beetje te maken heeft. We zijn van de ene kant heel nuchter, heel sober, maar van de andere kant heb ik wel zoiets van de mij wel eens wat meer opportunisme in zitten en wat meer proberen van hey, wat kunnen we nou boeten de grenzen van Friesland eens bereiken. Nou, jou is een voorbeeld, een bedrijf wat eigenlijk wel wat meer kan en dat net doet? Nou, ik kan net een type bedrijf nemen, maar ik heb toevallig bij een fietsenhandelaar zitten. Nou, dan komen we op marktpotentie voor Polen bijvoorbeeld en Rusland. Het blijkt dat de protte mensen graag willen fietsen. Nou, en dan dwarren ze het net aan, omdat de cultuur in die land toch wel spannend is. Terwijl eigenlijk uit alle onderzoekingen blijkt gewoon dat die merken groeiend is. En dan denk ik van, goh, stap er nou in. En dan blijkt toch dat ze het net dwarren, omdat ze toch zoiets zeggen, nou, laten we toch maar iets blauwen en laten we toch maar hier horen. Dan wat is dat toch in de Friesen? Ja, nou ja, van de ene kant vind ik dat een charme, want we zijn trots en grutsk op elkaar. Maar van de andere kant vind ik dat ze nou en dan ik wel een belemmering in het ondernemen, zeg maar. Ja. Rimmert de Jong, dit zijn nogal uitspraken. Hè? We zijn dus net wild genoeg, we dwarren net genoeg in Friesland. Jou zit door de verhaal, hè, leuk? Hoeveel landen? Wij exporteren naar 50 landen. Dus, ja, maar je bedrijf, Fries ondernemer van het IR, van het Noordennek. Ja. Wat doe je hem krijgt bij Steensma? Nou, wij maken allerlei bakkerij-ingrediënten. Het is een heel breed pakket. En dat exporteren we toch voor een behoorlijk gedeelte ook inderdaad naar 50 landen. Dus, en dat is ook naar meerdere continenten. Ik bedoel, uiteraard is Duitsland onze grootste exportmarkt. Maar we zitten in Scandinavië, Oostenrijk, Frankrijk, Spanje, Italië, Engeland. Maar we zitten ook echt verder weg. Dus Amerika, Zuid-Afrika, Kuwait, Singapore, Korea, Japan. Ja, dus allerlei verschillende culturen. Ja, ik vind het aardig dat je dat zei, want om te weten weet je hem nou binnen is het mooi om te zien weet je hem waar komen. En daar hebben we mooie beelden van.
Steensma heeft een lange skiernis. Takomier bestaat het bedrijf 174 jaar. Het begon al hier in Exmoire in de bakkerij van Jetses Douwe Steensma. De laatste jaren neemt Steensma een soort bedrijf een oor om zo volle mogelijk producten te leveren voor de bakkerijbranche. In Frencher is de productie van de confijterij. En er is een nieuwe hal bij komen voor een nieuw product, Fruit East, dat het heel goed docht. Al met al gaat het om tientallen producten die met name banketbakkers broeken om het gebak zo mooi en smakelijk mogelijk te maken. Ik bedenken ze speciale producten, zoals deze sucularie voor een Belgische klant die het broekt voor oudbak croissants. Het gaat goed met Steensma. Ze hebben op het heden een topomzet, maar terug het succes van de cupcake. In crisistijd willen mensen thuis gezellige dingen doen. Nou, dit is dus een voorbeeld van dat je dan toch dwaren om naar boeten te gaan. Ja. Wat wie bij Steensma het punt in de skieten dat je hem toch we matten naar boeten? Nou, dat punt dat heb ik niet meegemaakt. Nee, dat maar is al van ver voor mijn tijd. Is daar hoe verteld dat het toch dreig weer om dat ze benauwd werden? Nee, maar ik denk dat van origine was het gewoon zo dat wij met die confijterijen... dat was een fabriek. Ja, je wilde groter zijn en wij deden het beter dan het buitenland. Dus ja, dan kon je ook daardoor het buitenland gaan veroveren. Ja. Dus zo zijn we ook in Duitsland begonnen. Daar hebben we klanten die hebben al meer dan 50 jaar. Oké, duidelijk. Dit is hoe Joden hier zitten. Je dwarren, je familie dwart. Ja. Nou is het geld, hè? Friesen die dwarren niks. Nee, maar kijk, het is natuurlijk zo. Ja, natuurlijk heb je altijd voorbeelden van mensen die niet durven. En zo heb ik ook heel veel voorbeelden van mensen en bedrijven of ondernemers die wel durven. Maar we zijn toch een MKB-provincie? We hebben toch alleen nog maar Lietse bedrijven. Dat is toch logisch dat hij zei van we moeten meer. Nee, maar er zijn prachtige bedrijven, ook kleine bedrijven, die je echt overal wel tegenkomt. Dus als je een Fomatec en Snake hebt, voedingsmiddelen, machines voor de voedingsmiddelenindustrie. Wiegers Processing in Joure. Dat zijn kleine bedrijven, maar die maken hele unieke machines. En die worden ook gewoon wereldwijd geëxporteerd. Ja. Dat is geweldig. Ja, want Touw heeft nou dus een voorbeeld van de fietsmaker. Maar ja. Nou goed, ik heb natuurlijk naar Steensma en uiteindelijk, ik zie voornamelijk vanuit internetperspectief. Nou, daar valt al protten te verbeteren, alleen nog daar hier met krijg ik al een beetje hoor. Maar wat opvalt is bijvoorbeeld dat de producten die Steensma protten hebben, dat er prottenvraag in Zuid-Afrika naar is. Op internet. En dan heb ik zoiets van, zou het dan net een mogelijkheid wezen om zulke producten dan, ik leer te maken voor Zuid-Afrika. Misschien is dat ik al zei. Ja, wij zijn in Zuid-Afrika actief en wij proberen daar ook inderdaad onze producten meer aan de mat te brengen. Dus, maar als u nog tips heeft, heel graag. Nou, jou is een tip. Nou ja, goed. Ik zou zeggen, de consumenten merken op. Het is enigszins spannend, omdat je hem in de business-to-business zit. Alleen nog business-to-business? Nou, dat je handelt met andere dealers. En als je zelf begint te verkopen aan consumenten, dan zit je eigenlijk je dealers in het pa. En dan worden die lulk, of dat ken althans. Dat is het moeilijke van internet. Je ziet dat een protte bedrijven zoals Steensma er net voor kiezen om een hele agressieve internetstrategie te kiezen, omdat ze dan hun netwerk frustreren. Klopt en dat snap ik wel. Nou, het aardige is dat we morgen alweer met onze leverancier van onze website en systemen een gesprek hebben over hoe we inderdaad onze webshop verder moeten gaan opzetten. Dus wij zijn zeker ook... dus hij het een punt opneemt, is op een gegeven moment de Japanse cultuur in Friesland. Wat is dat? Nou, de Japanse cultuur steert naar eer en trots. En dat vind ik typisch Fries, maar ik vind het grote voordeel van Friesen is dat Friesen graag met Friesen zaken doen. Alleen nog van de andere kant is dat ik dus beperking. Ik zit prot in het westen en ik merk dat mensen in het westen altijd zeggen van we kunnen wel in grenshandel doen, we kunnen wel in Drenthe handel doen, maar mijn Fries aan tafel zitten, dat werkt het nooit. Ja, daar kan ik me totaal niet in herkennen. Nee, we hebben ook een bedrijf trouwens in Vlaardingen, dus we zitten zelf heel veel in het westen. We vinden dat het een geweldige cultuurmatch zit. En als je internationaal reist en je komt die Friesen echt overal tegen, dan vind ik dat prachtig. Ja, we zijn zeevaarders. Nou, ik denk dat die kant op wel prima gaat. Ja. Dus ik denk dat wij prima hoe de grens kennen. En dat wij dus de prima formatie kennen en prima aanpassen kennen. Ik denk dat dat een kwaliteit is. Alleen nog oorsom, binnen een uursomgeving, laten we het zo zeggen, dan ben we toch wel enigszins terughoudend en kat uit de boom kijken, om het zo maar te zeggen. En hebben we er eerst iets van, hebben we hier wel een goed gevoel bij? En met eer en trots bedoel ik dan van, als je hier gewoon het net goed doet, dan krijg je die namen. En dan wil je in Friesland in Minegen gewoon sabelen als het ware. En krijg je de handel net meer aan de praat. Nou, heren, tegen ik weet net of we er nog uitkomen in praten, maar even lekker verder. Okay. Onder het genot van de Peelske.
Friesland moet in ieder geval krijg even wat meer. Want dat is wel een duidelijke boodschap. Ja, dit is Bient. Morgen ben we er weer. En dan zit Frans Power hier. Dus als je dat leuk vindt, dan moet je zeker zien. Voor nu nog een hele noffelijke jong verder. Ja.